Het weer de 1-0. De prima aanval in de 13e minuut. De vastzet van Turk. En dan, bij de punt van de score, is het Mark de Vries. Dat hij al hier in de eerste helft doet. In de tweede helft, hier onvierder Van der Haar. Zijn Scott wordt nog van jochting verloren, terug Beekmans. Het zorgt het voor de Ieningen. En in de 92e minuut, dit invaller, Yannick Wildschut. En hij zorgt er dus voor dat we een verlenging krijgen. 2 keer een kwartier. Wat een climax van deze thriller. FC Zwolle tegen Sportclub Cambuur. De return in de tweede ronde van de play-offs wordt beslist door het nemen van strafskoppen. Wat een spanning hier in het stadion. Albert van der Haar, Mr. Zwolle. 6-5. 113 wedstrijden spelen Dennis van der Wal voor FC Zwolle. En nou moet hij in de kleuren van Cambuur een strafschop nemen. Van der Wal mist. En het is oer. Uitgerekend Dennis van der Wal. De man dus mooi het verliezen bij FC Zwolle. Hij mist.